En het wordt Björn van Berkel en vastenavond is. We gaan naar liedje nummer 14. Ja, ook, ja, je ziet hem al in beeld, ook oud-gediende. Maar ook niet in dezelfde bubbel als die compaan, hè, Ron? De best maar alleen, hè? Hoe heb ze Harold geloten? Ja, we moeten maar met één man hier zitten. Dus hoor plaats genoeg geweest, denk ik. We zijn wel een beetje bijgekomen, de coronakilo's, maar met z'n tweeën net gepast, volgens mij. Ja, de beste natuurlijk winnaar, ex-winnaar van het LVK. Je hebt hem al een keer binnen mogen halen, één keer met mogen nummer naar Movert, de prachtige Bertha Paulussen trofee. Ja, En je blijft het maar proberen, je blijft het maar proberen. We hebben ze de gouden formule inmiddels gevonden, Ron. nee. Nee? Nee, we hebben over al die jaren dan ook gewonnen, denk ik. Ja. Maar ja, verblijven proberen. Verblijven niet. Natuurlijk, het is een wedstrijd en nu wil ze gaan winnen. Maar verblijven vooral proberen om weer in die finale te komen. En om Limburg te verpliegen met Oost-nummers. En eerder jaar weer, als weer in die finale staan, dan is het voor ons ja, de kerst op het taart of de slagroom op het taart. En is het jaar toch weer ja, net geen meer geslagen als dat voor niet in die finale stond. En ja, we willen gerne nog een keer winnen, maar het is niet dat dat nu per se moet. Dat drukte is er al lang vanaf. Wat hebben ze maar een keer gehad? Dus de wets, been there, done that, zeggen ze dan in Groot Movert. Hey, de bus Ja, ook wel een klein beetje van de spreekwoord, hè? Wat Lup moest ze laten lopen? Komt dat van Dick of komt dat van Harold? Wie komt ze aan? dat komt van Harold niet en dat komt ook niet van mij. De oudste broer van mijn pap, oma Pierre, God geeft van de hemel. Volgens mij staat hij nog op zijn printje. Dat zag altijd wat Lup lopen laten. En daarmee bedoelde er, als een tractor ook op 3 punt loopt, zolang ze denken, Lup, gang er niet aan kloten, want het wordt alleen maar slechter. En ja, dat heb ik al jaren heb ik dan, ja, eigenlijk in mijn kop. Daar hoef ik niet eens op te schrijven, want mijn oma zag het allemaal. Alleen, ja, dan heb ze dat één zinnetje. En voor wie ben ik er in al die jaren ook, ja, ook niet echt met gekomen. En nu heb ik op een gegeven moment het ritmischer gemaakt, dat het een melodieke leeft. En dat is ook weer een tijdje blijven liggen. Toen dat ik ja, nu zoiets word, ik denk, ja, nu is het tijd om het uit te brengen. Dat ik moest dingen ook ja, laten liggen. Met het gevolg dat anderen zich voorzien. Ja, maar met deze niet, want dit is, ik heb nog geen gehoord wat dezelfde titel heeft. Misschien moeten we even bellen met plaatsgenoot Max Verstappen. Dat hij dat aan de zijkant van zijn racewagen schreef. Is dat niet een goed idee? Wat moest ze laten lopen? Ja, dat vind ik. Moet er zich wel naar aan gedrag hangen. Dat is een vrij lange grip. Ik kan het hier al klein erop schrijven. Ron, we gaan nog een liedje luisteren, nummer 14. De eindelijste in de eerste halffinale rondje van het LVK. Hier is La Bamba, uit Movert, wat Lup moest ze laten lopen.